Falcon, known for its operational versatility and long-standing traditions. This squadron performs a wide range of missions, including air-to-air and air-to-ground operations, which I mentioned. Operaties als de luchtdefensie. Hier zijn ze dan nogmaals. Zijn fundamentele coach voltooid en hij heeft als bijkomende taak in het hersenschoolveld voor electronic warfare officer. Zoda is in de school gekomen in 2021 na zijn opleiding in Texas. En dan denk nummer 3. Rechts is de commandant-vlieger Pieter Neo Gijsbers. Meer dan 1000 vliegtuigen op F-16 is lid van dit internationale span sinds 2018 en is momenteel operatieofficier in de span. En dan een officier kan niet goed zijn dat de man dat hij niet kan voor te zoeken. Maar dat moet natuurlijk een 4 zijn. Dus een 4 man op weg, dus we moeten nu symbolisch een 4 achter de lijn. In een van de teammembers uitvalt, ja, dan moet de leider een beetje inventief zijn natuurlijk. Ja, maar ik kan niet veel formaties aanpassen als je maar met 4 bent. De formatie verlaten, naar links draaien, de snelheid laten afnemen, de wielen neerlaten en zich klaarmaken voor de landing. Natuurlijk, het gaat hier een gesimuleerde landing zijn. Cockpit. We have an F-16 cockpit here on the ground. Closer to the kid zone there is a tent, and there might be a lineup, but you can sit inside of a real F-16 cockpit, and right next to it is an F-35 flight simulator. Now in 2 years, they're going to replace the F-16s